Er zijn al bijna 4 miljoen personenauto's in ons land en het wagenpark wordt alsmaar groter. Van de banden moet jaarlijks ongeveer een vierde deel worden vervangen. En daarmee zitten we midden in het probleem van de afgedankte autobanden. Vele daarvan zijn eens gemaakt in Enschede, waar de bandenfabriek zojuist een belangrijke regeringssteun heeft gekregen. Basis voor de autoband is tegenwoordig veelal synthetische rubber, die op een kunstvezelkoordlaag wordt gelegd. Daarna wordt de staalgordel aangebracht en vervolgens het loopvlak. Als hierna ook de zijvlakken zijn aangebracht, is de band gereed voor verdere afwerking in de vulkaniseerafdeling. In deze fabriek werken in ploegendienst 12 à 1300 mensen. De productie van banden voor personenauto's ligt tussen de 8000 en 10.000 per dag. Het vulkaniseren van de banden gebeurt bij een temperatuur van 180 graden Celsius in een batterij persen waarin ze ook hun profiel krijgen. Keren we nu terug naar het probleem van de bandenberg. Een deeloplossing wordt voor 10% gevonden in het tweede gebruik van de banden. Als het karkas van kunstvezel en staaldraad nog goed is, kan er een nieuw loopvlak op worden aangebracht. En daarna doorloopt zo'n coverband hetzelfde proces als een nieuwe band tot en met vulkanisering en profilering. Vooral het vrachtvervoer maakt veel gebruik van gecoverde banden die zo'n 40% goedkoper zijn dan nieuwe. En voor vliegtuigen worden na de eerste keer vrijwel uitsluitend vernieuwde banden gebruikt, soms wel tot 8 maal toe. Veel oude autobanden doen nog lang dienst in de havens. En zelfs is er wel eens een schip van gemaakt, zoals door de Amsterdamse rookmagier Jasper Grootveld. Maar ook dit tweede gebruik lost maar 10% van het probleem op. Voor 80% van de oude banden weet men nog geen bestemming. Wel wordt er momenteel geëxperimenteerd met een mengsel van vermalen autobanden dat wordt toegevoegd aan asfaltbeton. Door de minuscule rubberstukjes krijgt het wegdek grotere stroefheid en stabiliteit. Ook is er een begin gemaakt met de vernietiging van de banden. Bij de afvalverwerking Rijnmond bijvoorbeeld worden ze versneden en vermengd met huisvuil in een roosteroven verbrand. Dankzij een filterinstallatie komen de verbrandingsgassen als onschadelijke rookgassen in de atmosfeer. Dat kan niet gezegd worden van de rook die ontstaat bij de clandestine verbrandingen, die geregeld plaatsvinden op een van de 20.000 stortplaatsen die Nederland telt. De bandenkoning van Zwartebroek heeft een van de grootste met 500.000 autobanden. Als de transportkosten maar niet zo hoog waren, dan zouden ze in Rijnmond wel verbrand kunnen worden. Maar zolang daarvoor geen oplossing wordt gevonden, zal het milieu in ons land op tal van plaatsen in hoge mate ontsierd blijven.